echt een opperman. Het is een Jamaican. Hij is nog niet zo lang hier in Nederland, maar je kan hem al wel goed verstaan. Hij zegt: boterham met eier, boterham met ham, boterham met vlakvies man, boterham met shama, boterham met was, boterham met muisjes man. Hartstikke idee en dan gaat hij weer bovenop de ladder en dan nog eens een keer. Opperen is met die kant. Het is Pieter, de Rastaman. Goed dat Pieter, hey. Ja man. In het weekend loopt hij door de stad met een radio op zijn schouderblad. Hier staat hij heel de dag mee rond met zo'n heel groot checkie in zijn mond. Hij zegt: boterham met eier, boterham met ham, boterham met vlakvies man, boterham met shama, boterham met was, boterham met muisjes man. Hartstikke idee en dan gaat hij weer bovenop de ladder en dan nog eens een keer. Opperen is met die kant. Het is Pieter, de Rastaman. Hartstikke idee en dan gaat hij weer bovenop de ladder en dan nog eens een keer. Opperen is met die kant. Het is Pieter, de Rastaman.